Sportclub Cambuur maar dat in Almere City dwaan zonder onvierder Juri Roze. Hij is een paar weken uitschakeld met een knibbelblessure en Erik Bakker speelt daarom in de basis. En de Ljouters komen furieus uit de startblokken. Na oorlog minuut een hoekskop van Bakker. Dennis Gentenaar werkt het voet. Het schot dan van El Makrini op de lotte en daar zit Michiel Hemmen op het goede plak. Zijn vierde goal van de competitie. Het is een echte spits. En het is binnen 2 minuten 1-0. Snoei het schot van El Makrini en daar zit er van dichtbij Michiel Hemmen. Maar dan zo'n slappe fase. Almere City is zwierskeind, leeft nog een basisspelers ontbreken door schorsings en blessures, maar toch worden ze gevaarlijk. Jason Oost, als zijn schot gaat verloren. Toch pakt Cambuur de 3 weer op en er komen legio kansen. Hier gaat de bal naar Oebele Skokker in het strafschopgebied. De prima aanname naar binnen Taluka en shitten. Prachtig doelpunt van Oebele Skokker. Zijn eerste in het betellen voetbal en het is een bevrijding voor hem. Het laatste week heb ik woord met de hulpspelen, maar gewoon te volle bij dingen stilstaan en dingen net fout waren, dwaren en dat soort dingen. Ja, deze week heb ik wat gesprekken gehad met de technische staf en ja, ik voor mezelf gewoon zijn van gewoon mijn eigen spul weg oppakken. En dat resulteert dus in het prachtige doelpunt. In de tweede helft wil Cambuur rap die een werkmaatje. Het komt opnieuw geweldig uit de klaarkamer. Michiel Hemmen maakt paaske op Erik Bakker. Wat slordig uitverdediging bij Almere City. Hemmen profiteert, houdt het oersjoch en gunt de goal aan Melvin de Leeuw. 3-0 en de wedstrijd is beslist. De Ljouters kunnen werkje aan het doelsaldo. Onval na onval rollen uit de matten en Almere City liet hem oerol de cheese van de bal eten. Hier opnieuw goed werk van Michiel Hemmen. Paaske op Oebele Skokker. Mooie beweging van Oebele Skokker. En dan Uthelje Marjochs. Opnieuw een prachtig doelpunt van de Maradona van de Wouden. Hij is helemaal los. Wat een mooie goal. Dat is ook een beetje mijn handelsmerk in de laatste jaren. Dus, nee, zonder gekheid. Ik ben hartstikke blij dat ik, dat ik van Janne belangrijk was ken voor Cambuur. En, nou ja, door middel van 2 goals, ja, wie dat een mooie geslaagde Janne. Maar dan werd die verslapping. Even geen concentratie achterin bij Cambuur. Almere City kan komen. En van dichtbij maakt het Rowin van Zanen de fjouwer in. Het is slordig en verslaan onnodig, maar het bart vol. Cambuur docht er weer een skepke boppen op. Dit is een minuut na die fjouwer in. Michiel Hemmen, knappe varactie en dan pankleer van Marco van der Heijden. En het is 4-1. Op een mooi uitspelen onval en invaller Marco van der Heijden maakt het zijn 12 van het seizoen. Maar toch mag ik Almere nog een keer scoren. Het is Werf van Zanen van dichtbij die de eindstand op 4-2 bepaalt. Slordig. De conclusie van trainer Alfons Arts. We hebben vlagen van de wedstrijd prima gespeeld. Goede aanvallen op de goal gehad en prima positiespel gespeeld. En ook hele goede goals gemaakt. Maar wat toch het meest blijft hangen zijn die 2 tegengoals. En dat mag ons niet gebeuren. Dat kan niet. Dat is ongeconcentreerdheid. Dat is in je organisatie niet goed staan. En ja, dan mag je met alle respect van Almere mag je geen 2 goals tegenkrijgen.